beste kijkers, het is vandaag 16 november van het jaar 2016. U gaat weer kijken naar een nieuwe aflevering van Wij zijn onpartijdig en politiek correct van Wij zijn TV. En ik ben er weer in geslaagd voor u een paar mooie gasten voor u te organiseren. En ik heb een speciale gast voor vanavond. En dat is natuurlijk meneer Rodemond van D66. Jaco, wil je even kort vertellen wie je bent? Jacques Rodemond, ik ben fractievoorzitter van D66 en in het dagelijks leven beleidsadviseur crisisbeheersing. Oké. Okay. Rick Brink van het CDA. Rick? Ja, nou, ik ben dus Rick Brink, raadslid voor het CDA in de gemeente Hardenberg. Dagelijks leven ik projectmanager bij Dion Salarisbureau. Ja, en iemand die u misschien niet direct herkent uit de gemeenteraad, want daar zit hij ook niet in, dat is meneer Haandrikman. Mag ik Henk zeggen, Henk? Ja, dat mag zeker. Oké, Henk, wil je even kort aan de kijkers vertellen wie jij bent en waarom je hier vanavond erbij zit? Ja, nou ja, in ieder geval in eerste instantie bedankt dat ik hier uitgenodigd ben. In ieder geval mijn zegje mag doen. Ik ben Henk Haandrikman. Ik ben hier namens de bewoners van de Plukon. Plukon gaat uitbreiden en daar hebben wij onze ernstige bedenkingen bij. En gisteren heb ik mijn eerste inspraak gedaan bij... voor de gemeenteraad. En nu zit ik hier. Nou, we komen daar straks op terug. En ook speciaal omdat jij hier bent en omdat ik ook daarvan hoorde gisteren toen ik bij de gemeenteraad aan zat. Want ik was een week of twee geleden was ik er ook. En toen was er eigenlijk niemand van de buurt. En daar was ik zeer verbaasd over. Maar er was wat in de communicatie niet goed gegaan. Maar laten we eerst even beginnen. Wat ik graag wil weten eigenlijk, Jaco. Jij bent van D66 en ja. D66 is een landelijke partij. En is dat nou eigenlijk te rijmen met de gemeenteraad? Is D66 landelijk nou hetzelfde als de D66 uit de gemeenteraad van Hardenberg? Nou, bijna uiteraard nee, omdat we met andere thema's en andere inhoud bezighouden. En waarom noem je dan toch deze, waarvoor heb je niet bijvoorbeeld je Hardenberg vooruit genoemd of iets dergelijks? Ja. Nou, omdat wij verbonden zijn als leden ook aan D66 landelijk. En we kunnen ons in ieder geval heel erg goed vinden in de beginselen van D66, waarom ze überhaupt zijn opgericht. In alle? Of, nou, het zijn er maar vijf, dus dat zijn er niet veel. Oh, dat valt mee. Ja. Maar en hoe kan je nog vinden in de huidige politiek van hun en de huidige inzet daarvan, van de grote roerganger, meneer Pechtold? Ja, nou ja, ik ben in ieder geval blij dat die grote roerganger, meneer Pechtold, zichzelf verweert in ieder geval tegen mensen als Geert Wilders en nu ook Donald Trump. Om in ieder geval dat populistische rechtse geluid wel een tegenstem te geven. En dat doet hij in ieder geval heel erg goed. Oké, nou daar kijken we zo nog even naar, want... Goed. Dat is toch wel wat genuanceerd hè, ook, hè? Want je ziet toch momenteel, hè, de beurzen schieten omhoog, de rente gaat omhoog. Eigenlijk is het toch een zegen dat meneer Trump er is gekomen? Nou ja, als je het zo bekijkt zou het een zegen kunnen zijn, maar dat zeiden we 70 jaar geleden ook over iemand in Duitsland. Niet dat ik hem per se daarmee wil vergelijken, maar je ziet ook wel dat er negatieve gevolgen zijn bij de verkiezing van deze Amerikaanse president. Okay, dat gaat in ieder geval ook over bijvoorbeeld vrouwenrechten en de rechten van buitenlanders in Amerika. Ja, dat is, daar heeft hij hele aparte ideeën over. Heb ik, ja, dat is wat die mensen die op straat lopen met dat, die zei anti-feminisme, anti-homo en anti-racist is die. Dus is dat allemaal zo strak, denk jij? Of, Nou ja, ik denk niet dat het alleen maar lucht is wat hij heeft uitgegooid. En ik vrees wel dat hij wel een groot deel daarvan meent. En of hij dat ook politiek kan omzetten in daden, dat is vraag 2. Maar ja, goed, het is natuurlijk niet fijn dat zo'n figuur in het hoogste ambt komt. Oké, bedankt. Rick, voor jou eigenlijk hetzelfde. Het CDA, we kennen het CDA van meneer Haarsma Buma uit... En dat doet het weer goed momenteel, althans als je de peilingen mag geloven. Maar ja, de echte peilingen die zijn natuurlijk volgend jaar op 15 maart. Ja, ja. Maar waarom hebben jullie je CDA Hardenberg genoemd? Of noemen jullie je niet CDA? Kijk, als je kijkt naar de grondbeginselen van onze partij, dan heb je het toch over solidariteit. Dan heb je het over gespreide verantwoordelijkheid, dan heb je het over een stukje rentmeesterschap. Dat is toch de Partij van de Arbeid, solidariteit? Ja, maar het CDA is ook wel van de solidariteit. Oké. Okay. Maar waar het om gaat is, kijk, als je kijkt, en dat zegt meneer Rodemond ook wel mooi, als je kijkt naar de beginselen die je hebt als partij, die probeer je wel toe te passen op de thema's die hier voorbij komen. Dan probeer je natuurlijk wel te doen. Gisteren was Plukon bij ons, nou, dan maakte meneer zich heel terecht zorgen. Nou, daar luisteren we naar, we waren blij met de inspraken van meneer. En dan
Ja, en dan probeer je toch te kijken van, hé, en waar zit het nou, hè? Waar zit nou de angst? De menselijke factor bedoel je? Ja, natuurlijk. Ja. Ontzettend belangrijk. Ja, want er waren ook partijen die zeiden op een bepaald moment van, nou ja, helaas pindakaas, de inspraakprocedure is geweest en we drinken een glas en we gaan en het blijft zoals het was. Ja, maar het is ook even kijken, als je nou kijkt naar de raadsvergadering van gisteravond, ja. Dan is het ook goed om even te beseffen van, en wat stel je dan vast, hè? Waar heb je het over? Nou ja, dan nu ga je een traject in met elkaar waarin je gaat onderzoeken van, hé, en wat houdt het nou in, hè? Waar gaat de milieueffectrapportage naartoe? Wat gaan we onderzoeken? Wat zijn de daadwerkelijke effecten? Er komt nog een bestemmingsplan op tafel, dus er is nog ruimte genoeg om daar iets van te vinden. Maar ook voor bewoners? Wat mij betreft absoluut ja. Ja, ja. Want ja, je hebt eigenlijk al het bruggetje gemaakt naar Henk Haandrikman. Henk, nogmaals welkom. Kan je iets van jezelf vertellen? Want wat doe je in het dagelijks leven? Want jij moest ook 's avonds komen, want je hebt overdag ook nog wat te doen, zei je tegen mij. Ja, ik ben gewoon werkzaam overdag. Ik werk in een reclamebureau. En ja, ik ben alleen maar voor uitbreidingen van bedrijven, maar dan kunnen we mooie reclame op gaan maken. Mm-hmm. Dus wat dat betreft, Plukon is bij ons van harte welkom om hun reclame te laten doen. Maar het moet op een goede manier gebeuren. En daarvoor zit ik uiteindelijk hier. Ja, overdag ben ik dus daar werkzaam. Ik woon inmiddels 3 jaar in Dedemsvaart. Ik ben uit Hardenberg, bij Hardenberg weggegaan. Ik zag een mooie woning, ik ben daar gaan wonen en ik weet dat ik op een industrieterrein zit, maar vooralsnog is het hartstikke goed vertoeven daar en ik hoop dat het ook stond dat niet blijft. In een bestemmingsplan of zo? Heb je je daarin verdiept op dat moment? Nee. En want dat krijg je dan vaak als verwijt, ja, maar u had het toch kunnen weten, want als u een beetje om u heen had gekeken, dan had u dat wel moeten weten eigenlijk. De Weekamp was actief op dat moment. Mm. En er was al sprake van dat eventueel de Weekamp die zou dan naar Zwolle gaan. Maar voor de rest is ons niet helder geweest dat ook die panden allemaal naar de Plukon zouden gaan. En wat is er nou in uw optiek zo vervelend, zo mis aan die uitbreiding van Plukon? Nou, in eerste instantie is het een beetje vreemd dat men in de wijk slecht wordt geïnformeerd. Dat heeft even met name te maken met natuurlijk, je begint een bepaalde procedure. Zoals lijkt, heel goed, mensen worden bij elkaar geroepen op een avond ergens in juni. Maar daarbij zijn de mensen van de rollenpaal niet uitgenodigd. Nou, dat is vreemd. Dat vind ik raar. Ja, nou, we hebben hier toevallig 2 gemeenteraadsleden en die hebben daar ook vast een mening over. Want, Jaco, is dat niet vreemd dat mensen die uit de omgeving, die in de omgeving wonen, niet op zoiets worden uitgenodigd? Of, Nou ja, wat mij sowieso heeft bevreemd is dat de verantwoordelijkheid voor die communicatie sowieso werd neergelegd bij het bedrijf. En die hebben mensen blijkbaar uitgenodigd, maar niet iedereen, zo hoor ik dat. Dat vind ik wat raar, zeker omdat, kijk, D66 is natuurlijk wel voor een kleinere overheid, maar die overheid die je wel hebt, die heeft natuurlijk wel wat verantwoordelijkheden om wel de goede dingen te doen. Ja, meneer. Maar nu zeg je 2 dingen. Ja. Het bedrijf was verantwoordelijk en de overheid, maar dat bedrijf is niet de overheid. Dat is correct. En ik acht wel dat de overheid hier wel wat steek heeft laten vallen. We wisten natuurlijk als gemeente dat dit plaats ging vinden en dan kan je natuurlijk wel of dat bedrijf oproepen om de goede dingen te doen, dus ook iedereen uit te nodigen die er maar betrokken bij is, of zelf actie ondernemen om de mensen wel op een ordentelijke wijze te informeren over de plannen die er zijn. Nou zei Rick gisteren de wethouder al, die is geloof ik ook van jullie partij, hè? Ja. En meneer Douwe Prinsen, die zei van misschien is er iets verkeerd gegaan of is de communicatie niet helemaal goed gegaan. Zou je dan niet gewoon een punt kunnen zeggen en we zeggen gewoon van nou we doen het nog een keer over? Ja, dat kan. Is dat niet een goed idee? Of, Ja, dat kan. Maar straks als er een bestemmingsplan ter inzage ligt, is die kans ook weer. Ik ben met meneer Rodemond wel eens dat het jammer is dat de mensen niet zijn uitgenodigd. Mm-hmm. Dat onderschrijf ik ten zeerste. Maar kijk, op het moment dat een bedrijf plannen heeft in onze gemeente, zijn zij in eerste lijn verantwoordelijk voor het organiseren van zo'n bijeenkomst. Mm. Dat hebben ze gedaan, dat zijn ook mensen geweest. En dat daar mensen van Rollenpaal niet bij zijn uitnodigd, vind ik ook heel raar. En ook niet van de Lange Wijk zelfs. Oké, okay, nou. Want daar ligt die fabriek die ligt aan de Lange Wijk. Ja, en, ja. En er staan bijvoorbeeld een van die insprekers was meneer Brinkhuis. Ja. En die woont daar geloof ik recht tegenover. Dus dat is eigenlijk een van de meest. Ja, behalve dan dat u aan de zijkant woont en dat vrachtverkeer langs krijgt.
is de geluids- en stankoverlast, die komt eigenlijk een beetje meer aan de andere kant waar meneer Brinkhuis woont. Wat ik ervan begrijp is dat er zijn mensen wel uitgenodigd en er zijn mensen niet uitgenodigd. Mm-hmm. En met name de mensen die niet uitgenodigd zijn, maar die wel uitgenodigd hadden moeten worden, ja, dat is natuurlijk heel vervelend. En daar kun je heel lang over praten. Maar dat is heel vervelend. Nee, maar dan zou ik zeggen, jongens, laten we het lekker verkeerd gegaan. Vakantie was het, niet iedereen was er, misteken gedaan. We hebben nu een stuk rust en we doen het gewoon nog een keer over. Nou, ik begreep wel dat er wel contact was met Pluken om nog te kijken. Hé, jongens, wat is er nou, wat heeft er nou plaatsgevonden? En wellicht dat er nog actie komt, vanzelfsprekend houden wij als raad op vinger aan de pols daarover. Ja, zoals ik zo straks ook al zei, we zijn blij dat meneer gisteren bij ons heeft ingesproken, want dat geeft voor ons wel een signaal. En met het signaal kunnen we iets doen. Kijk, ja, want 14 dagen geleden was het in de oriënterende ronde, wat een woord, hè? Ja. Ik breek er mijn tong op en dat gebeurt mij niet zo gauw, maar okay. In de oriënterende ronde. En toen was er eigenlijk niemand en dat verbaasde me als ik dan nu het verhaal van Henk hoor. Dus ik denk, ja, we hebben het niet geweten. Nee, het is inderdaad, wij wisten dus 2 weken geleden dat er inderdaad een oriënterende ronde was. Mm-hmm. En daarbij is in ieder geval medebewoonster en ik dus de bewoonster die dus pas aan de rollenpaal woont, is daar dus ook geweest. En op dat moment kwamen wij erachter dat wij konden inspreken. Maar wat is er nou eigenlijk zo vreselijk aan die uitbreiding? Kunt u dat even in een paar korte zinnen zeggen? Wat zo vreselijk is, ik praat ook namens dus de Lange Wijk. Mm-hmm. Momenteel wordt er al niet gehouden aan de wettelijke milieueisen. Dat is al lastig om voor de Plukon om dat te kunnen bewaren. 'S Avonds dan is er overlast van de Plukon. En alleen daar is nog geen meting op uitgevoerd. En dat is best wel zorgwekkend, vind ik. Kijk, en als je dan gaat uitbreiden. Dus er wordt niet, zegt u, niet gehandhaafd op de. Op de milieueisen? Nee, maar volgens de gemeente is duidelijk van ja, ze handhaven het. Het lijkt erop dat ze daar wel degelijk aan houden. Nou, dat kan. Hè. Mm-hmm. Dus die informatie kan bij de gemeente anders zijn dan de daadwerkelijke, dan dat het daadwerkelijk is eigenlijk. Ja. Nou, dus de bewoners die zijn al 7 jaar bezig om het geluid naar beneden te kunnen krijgen, want die hebben er last van. Nou, als die uitbreiding er straks is, dan is het niet tot 's avonds, maar dan is het ook nog eens een keer 's nachts. En het gaat 6 dagen in de week, 24 uur lang, blijft het dan doorgaan met het geluidsoverlast. En dat eventjes met betrekking tot hun. Was u daar ooit gaan wonen als u dit had geweten? Nee, zeker niet. Nee, want het is kijk, voor ons als bewoners aan de rollenpaal, die krijgen gewoon enorme stankoverlast. En omdat er komt, nou ja, volgens plan zal er een ingang bij ons in de buurt komen. Dus ik woon daar direct bij het verkeer, bij de rotonde. Maar wordt er dan iets gecreëerd of zo vlak bij uw woning? Of hoe moet ik me dat voorstellen? Ja, eigenlijk een nieuwe ingang voor de Plukon. En dat komt eigenlijk 3 huizen verderop van mij, komt daar de ingang. Nou, je moet je voorstellen dat het een vrachtwagen bestaat uit zo'n 8.000-9.000 kippen. Enorme stank. Het is een open systeem, zeker in de zomer. En dan krijg je natuurlijk heel veel stank. Nou, en als daar dan vrachtverkeer komt langs rijdt en dat stopt vervolgens vlak bij je huis en dat blijft dus daar draaien, die motoren, nou, dat geeft 1 veel geluidsoverlast en 2 heel veel stankoverlast. En daar zijn wij heel erg bang voor. En dan is die rollenpaal waaraan u woont, die is nogal verkeersintensief, hè? Ja. Want er is ook achter, verderop in het industrieterrein, is nog een groot transportbedrijf. Precies. En dan gaat met een regelmaat van enige vrachtwagens per 10 minuten gaan er ook andere vrachtwagens langs. Ja. En is dat niet, ik wil niet de dingen naar elkaar toe praten, zeker niet. Maar is daar niet, hoe zou dat gaan, denk u, in de praktijk met die vrachtwagens? Nou ja, die van links komen en die van rechts komen en die elkaar kruisen moeten gaan? Moet je je voorstellen dat soms in een minuut tijd misschien wel 4 vrachtwagens of misschien wel meer vrachtwagens voor het huis langs rijden. Mm-hmm. En dan gaan ze dan nog eens een keer stoppen. Nou ja, volgens mij hoef ik niet verder uit te leggen wat er dan gaat gebeuren. En dan krijg je een verkeersopstopping met pluimvee. Nou, dat wil je voor het huis niet hebben. Wat denkt u daarvan, meneer Rodemond? Is dat acceptabel in een woongebied eigenlijk? Nou ja,
of het acceptabel is. Ik bedoel, ik ben geen deskundige op het gebied van geluid of fijnstof en dat soort zaken. Wat ik in ieder geval niet acceptabel vind, is dat buurtbewoners niet voldoende mee zijn genomen tot nu toe in wat er gaat gebeuren. En er is nu zorg, dat is volstrekt helder. En die zorg moeten we gewoon adresseren. En of dat de gemeente is of het bedrijf, daar wil ik voor nu even afwezen. Maar dat we gezamenlijk iets moeten doen om deze situatie even tot een goed einde te brengen, dat lijkt me in ieder geval volstrekt helder. Kijk, meneer zei al, ik weet dat ik op een industrieterrein woon en daarmee aanvaard je wel wat consequenties wat dat betreft. Maar laten we wel het allemaal binnen het normale houden. Hè? Dat we normaal met elkaar omgaan, dat er bewoners zijn en bedrijven en dat die goed met elkaar en naast elkaar kunnen samenleven. En dat lijkt mij gewoon de opgave voor de nabije toekomst. Nou, woon ik toevallig ook in dat dorp. En dan heb ik wel eens gehoord, er is daar inderdaad een industrieterrein, maar die hebben bepaalde kwalificaties. Ja. Lichte industrie, zware industrie. En juist dat gebied, dat is eigenlijk voor industrie bedoeld. Een caravanhouder, een gereedschapwinkel en dat soort dingen meer. En als je daar natuurlijk ineens een vleesverwerkend bedrijf tussen gaat zetten, wat er natuurlijk al van oorsprong zat, maar wat een veel kleiner volume had, dan is dat toch wel duidelijk iets anders. Dan moet er ook iets in het bestemmingsplan veranderen. Kwalificaties van de LIC, ja. De landschap identificatiekaart en noem maar op. Daar moet nogal wat gaan gebeuren, is niet, Rick? Ik ben het met meneer Rodemond in die zin eens. Ik zeg van, er zijn zorgen. Gisteravond heeft hij ook met ons ingesproken en die zorgen op ons gedeeld. Nou, dan ontstaat er een signaal, dan ontstaat er bezorgdheid en dan moeten wij iets doen. En ik vind het belangrijk, gisteravond hebben we het ook gehad over stank, over verkeerde intensiteit, over geluidsoverlast. Nou, net zoals meneer Rodemond ben ik ook geen deskundige daarover. Maar ik vind het wel belangrijk om het te bewaren, zodat meneer een goede leefomgeving heeft. Samen met zijn buurtbewoners, dat vind ik heel waardevol. Nou, u heeft in ieder geval, hoor ik me aan, Henk, nogmaals, al twee keiharde toezeggingen gehad van, Rick, hoeveel zetels hebben jullie in de raad? We hebben 9 zetels. 9 zetels en Jacco 2, dus dan Wij verdienen de 10, maar Dus dan zit je al op 11 zetels. Nou, die andere, ik ken Rick, die is in communicatie, is die heel erg goed, dus die praat die ander wel goed bij. Heb je nou nog iets op je lever, laat ik het ook bijna zeggen, waarvan je zegt, dit moeten jullie echt nog goed weten? Ja, wat ik graag zou willen weten is, de Plukon die gaat ook grondwater uitpompen. Dat zal zo'n 600.000 kub per jaar gaan worden. Zit dat er wel in daar? Nou, waar wordt het weggehaald? Want het onder mijn huis gehaald wordt, dan ik wil geen Groningse praktijken snap ik. Dus maar gaan ze niet afvalwater weer gelijk teruglozen of zo? Er wordt natuurlijk een gedeelte wordt weer teruggepompt in een riolering. Maar dat is het waterschap is daarmee bezig. En die is daar ook verantwoordelijk voor. En die is daar ook zeer zeker verantwoordelijk voor. Maar ja, dat is wel een. Kijk, dat zijn allemaal dingen, dat weet ik niet. Waarvan wij van heel veel dingen niks of weinig weten. En dat baart ons zorgen. En dan, heb ik. Heel erg bedankt. Er is hier, kortom, de heren hebben het gezegd. Het laatste woord is hier nog niet over gezegd. Er komt een MER, dat is een milieueffectrapportage. Ja. Dus dan gaat de gemeente vragen aan van wat nou de effecten zijn op het milieu. En dan komen al dat soort dingen. En dan komt ook nog een speciale pagina voor het waterschap, komt daarin. Er moet gekeken worden naar hoeveel persoonsequivalenten er zijn voor de afwatering. Dus daar zal de gemeenteraad ook heel goed naar moeten kijken. Dus het laatste woord is daar nog niets over gezegd. Nee. Bedankt dat je er was. Ook bedankt. En goede reis terug. En dan gaan wij nog even verder met wat andere onderwerpen. Want succes, die hebben ook de aandacht. Met de uitzendingen. Ja, dankjewel. Goede reis terug. Dankjewel. Dank je, Henk. Ja, Rick, ik heb jou ook speciaal uitgenodigd voor iets. Jij verdient een pluim eigenlijk, hè? Er was applaus voor jou laatst in de raad. Ja. Want wat heb jij gedaan? Nou, ik heb een jeugdlid geïntroduceerd in de gemeenteraad van Hardenberg. Ja. Dat idee kwam eigenlijk een beetje bij me op. Ik dacht, als een volwassen mens iets goeds doet, kan die een lintje krijgen van de koning. Dat kan. Als je iemand uit het water haalt, dan kun je in het Amerika komen, wat kan ik die heldenfonds of een andere heldendaad verrichten. Maar ik denk, jongeren komen op dit moment wel vrij slecht in het nieuws. Hè. Dat zag je in de wijk Poelenburg, in Zandam, dat zie je eigenlijk in principe overal.
Maar er zijn ook wel heel veel jongeren die heel veel goede dingen doen. Ja. En dat is niet alleen maar in de landen, maar dat is ook in de gemeente Hardenberg zeker zo. Dus ik ben dus om tafel gegaan met wat jongerenwerkers en ik zei van, goh, zou het niet een idee zijn om in Hardenberg een jeugdlintje te introduceren? Mm-hmm. Waarmee wij jongeren die een bijzondere prestatie leveren voor de gemeente Hardenberg, waarmee we die in het zonnetje zouden kunnen zetten. En dan wil ik, en ik had in de gedachte om er echt iets speciaals van te maken, dus we rekenen er ook maar 5 uit per jaar. Mm-hmm. En de burgemeester... ook Koningsdag? Of, Nee, nee, nee. Nee, wij doen dat op de rechten van het kind, of moet ik goed zeggen, op de dag van de rechten van het kind. Ja. Dat is meestal rond 20 november. En dat is een bewuste keuze, want ik wil echt hebben dat jongeren een specifiek podium krijgen. En ook echt op de dag die voor hen bestemd is, dat ze dan ook in de gelegenheid kunnen worden gesteld voor dat lintje. En dat leek mij erg leuk. En toen ben ik het traject ingegaan. Heb je ook voorbeelden ervan waarbij je daaraan moet denken van wat een jongere, bijvoorbeeld is het de kat van de buren uit de boom halen of... Nou, het is wel grappig, want er werd mij in de oriënterende ronde de vraag gesteld van goh, moet je inderdaad denken aan de kat van de buren of moet je een bepaalde leeftijd hebben? Nou, ik heb heel duidelijk aangegeven, nee dat hoeft niet. Goed gedrag kun je wat mij betreft niet vroeg genoeg stimuleren. Dus zo'n lintje is het in principe vanaf dat je kunt lopen, zou ik bijna zeggen. Ja. Maar in de weg ernaartoe hebben we natuurlijk wel voorbeelden gezien van jonge mensen. Een mooi voorbeeld is een jongen in Dedemsvaart. Mm-hmm. Die heeft een mooie expositie georganiseerd over de Tweede Wereldoorlog. Nou ja, dat doet hij natuurlijk niet alleen voor zichzelf, dat doet hij vooral om zijn leeftijdsgenoten bewust te maken van de ook tijd. Ook alweer in Dedemsvaart, hè? Ook alweer in Dedemsvaart, ja. Maar er waren nog meer. Maar goed, ik weet dat je uit het dorp komt, dus ik denk, ik gooi dit vaart erin. Dankjewel. Nee, maar goed, dat is, dat vond ik een heel waardevol iets. Hè? Als je iets doet voor jongeren, een stukje bewustwording, een stukje kennisdeling. Ja, dan zeg ik van jongens, daar moeten wij als gemeente gewoon iets aan doen. Dan moeten wij gewoon echt een positieve draai aan geven. Het was unaniem, hè, aangenomen. Hè? Dat, ja. Ja, er waren in de oriënterende ronde nog wel een aantal vragen. En dat snap ik ook heel goed. Meneer Rodemond... Had een vervelende vraag? Of, Ik heb niet ik een vervelende vraag. Nee, maar een aanvullende vraag. Aanvullende vraag. Nee, maar ik zeg ook niet dat meneer Rodemond... Nee, want... Nee. Wat was uw aanvullende vraag? Nou, ik vind het, daar moet ik mee beginnen. Ik vind het echt een fantastisch initiatief van meneer Brink. Mm. En ik ondersteun het echt van harte. En ja, we zijn een partij die ook jongeren echt in ons hart sluit, wat dat betreft. En daarom heb ik ook gevraagd, van, kunnen we dus nu ook in het vervolg hierop eens kijken naar een jeugdraad? Omdat wij willen jongeren ook graag de kans geven om ook mee te praten over de toekomst van deze gemeente. En dat kan natuurlijk via allerlei initiatieven en die kunnen we dan ook weer belonen met zo'n lintje bijvoorbeeld. Maar om via een jeugdraad ook echt mee te kunnen praten, dat lijkt me ook een heel aardig initiatief om eens een keer te proberen. Nee, maar even, want ook even helder hebben, dat is zeker geen vervelende vraag. Hè? Dat is een hele mooie vraag. Nee, maar zo was het ook niet bedoeld. Ik denk een aanvullende vraag, laat ik dat nog goed benadrukken. Daar sta ik ook bekend om, hè? Ja, goed. Ik hoor wel eens dat u ook toch wel eens wat... bedankt, dat u ook toch wel eens wat, wel, hè, ten aanzien van de begroting, dat was deze keer wel positief, maar u wordt wel eens verweten dat u wel eens wat dwars bent, hè? Dat, Ja. En vindt u dat een eer? Of, Nou, ik ervaar het ook niet als zijnde dwars, maar ik probeer positief kritisch mee te denken in deze raad. En ik weet dat de sfeer in de afgelopen jaren anders was en dat we wat meer unaniem waren en wat meer eensgezind als raad dan. En met nieuwe leden, waaronder ik zelf, is ook de sfeer in die zin enigszins veranderd. En ja, ontdek je dat er ook via een wat licht kritische manier van discussiëren wel eens wat anders bereikt kan worden. Maar uw initiatief verdient applaus, ook namens mij. Bedankt. Zit er nog een bejaarde lintje in? Of voor de... misschien in de toekomst, maar voor nu houden we het even bij het jeugdlintje. Jongen, ja. En nou we het toch over de jeugd hebben. We hebben het ook de afgelopen periode nog wel eens gehad over de jeugdzorg. En dat is ook een van die topics, hè? Ja. Ja, en wat gaat... Ja, want ik hoorde meneer Jansen, die hoorde ik een heel betoog houden. En er was een van de gemeenteraadsleden die gaf dat goed weer. Ik had ze vandaag ook uitgenodigd op koers. Maar meneer Botter is helaas ziek geworden, maar zijn fractievoorzitter, mevrouw Kelder, die is weer een wisseling geweest. Ja. Mevrouw Kelder heeft dat overgenomen van meneer Botter weer.
Die zei, ik ben volledig de draad kwijt. Was u ook volledig de draad kwijt ten aanzien van de jeugdzorg? Het is wel een punt waarbij we heel goed de vinger aan de pols moeten houden. Mm-hmm. Dat vind ik wel, maar ik was de draad niet kwijt. Ik was wel verbaasd. Ik was verbaasd dat mevrouw Kelder knelpunten wist te benoemen die niet bij de wethouder op tafel lagen. Mm. Dus ook een goede aanvulling van mijn collega-raadslid meneer Dogger, die zei van ja, zorg nou dat je dat even met elkaar verbindt. Zorg nou dat je de knelpunten die jullie opvangen uit de samenleving, die blijkbaar nog niet bij de wethouder terecht zijn gekomen, dat je die even met elkaar deelt, dan kun je daar iets aan doen. U bedoelt eigenlijk niet dat opzouten tot in de gemeenteraad, maar van tevoren met elkaar, want jullie hebben toch ook iets van een werkgroep, die sociaal domein en dergelijke? Ja, nou ja, het gaat niet zozeer om of je het wel of niet moet neerleggen in de raad, het gaat erom dat je het goed oplost. En volgens mij los je het goed op door partijen dan met elkaar te verbinden. Mm-hmm. Volgens mij is de procedure zoals die gisteren liep, is heel goed geweest. Ja, maar ik hoorde de wethouder wel iets zeggen over toendertijd. Dat was ook bij die oriënterende ronde, waar toen ook Plukel in kwam van ja. Er is een samenwerkingsverband met andere gemeentes. Ja, 11 gemeentes, ja. En hij wilde eigenlijk daar de uitkomsten van afwachten voordat hij het jeugdplan definitief op de kaart kon zetten. Nou, kijk, wat nu het vraagstuk is. Mm-hmm. Wat doe je regionaal en wat doe je lokaal? En dat is een hele interessante. Want op het moment dat je samen met 11 gemeentes gaat samenwerken om de jeugdzorg in te kopen en te organiseren, dan is het wel zaak dat jij wel grip op de materie houdt. En je ziet nu een beetje een soort spanningsveld van wat doen we nou lokaal en wat doen we nou regionaal. En hoe realiseren we nou de transformatie in de jeugdzorg? Nou, ik denk dat dat heel belangrijk is. Maar het is niet zo dan dat de jeugdigen nu tot 2018 moeten wachten tot dat goed in kaart is gebracht. Nou, kijk, de gemeente heeft een zorgproject, dus dat is sowieso niet aan de orde. Mm. Maar we moeten wel zorgen dat wij het beter organiseren. Want de tijden veranderen, zorgvragen veranderen, budgetten veranderen. Dus je moet zorgen dat je daar continu bij aansluit. En dat is heel belangrijk. Ik hoorde dat uw partij ook nogal wat aanvullende vragen daarover had. Hè? Met name mevrouw Hansen van uw fractie. Ja. Kunt u daar nog wat van weergeven? Nou ja, in ieder geval sluit ik aan op wat meneer Brink zegt. We moeten de juiste dingen blijven doen, ook in de afwachting op de transformatie. Dus ja, eigenlijk is het ons verhaal ook om te zorgen dat we nu de goede zorg leveren, maar dat we straks nog betere zorg kunnen leveren. En ja, in welke organisatievorm dat gegoten moet worden. Ik weet dat jeugdzorg. Maar stel nou, dat is allemaal zo technisch. Ja. Hè? Stel nou, ik ben jong en ik heb een probleem. Ja. Hoe kom ik daarmee aan de bak? Want ik hoorde ook wel eens van jongen van ja, waar moet ik me dan melden? Moet ik iemand op straat aanspreken? Ja. Kan ik gewoon naar de receptie van de gemeente, van het gemeentehuis lopen? Ja, maar dan hoort iedereen me wat mijn probleem is. Van hoe krijg ik dat nou? Ik hoor dan van de wethouder vaak, ja, maar we hebben die samen doen teams. Ja, klopt. En dat is ook allemaal weer zo, ja, zeg maar, technisch maken van een concreet probleem. Ja, en dat is nou precies het probleem waar we eigenlijk steeds in zitten. Als je kijkt naar bijvoorbeeld jeugdzorg, maar überhaupt gewoon zorg voor mensen. Mm-hmm. We hebben hele systemen ingericht met heel veel partijen en overal zijn er loketten voor iedereen. Mm-hmm. Maar doordat er zoveel loketten zijn, weet eigenlijk niet iedereen meer goed waar die terecht kan met een bepaalde vraag. Ja. En dan kan het maar zo zijn dat je eerst met politie in aanraking moet komen voordat je überhaupt hulp krijgt. En krijg je dan de juiste hulp, is ook maar weer vraag 2. En dat is precies de opgave. Maar is daar nou niet een methode voor te bedenken dat je zegt, ik ben jong, ik heb een probleem, hoe kom ik aan de bak? Nou, ik denk wel, want u noemde zelf al samen doen. Ja. Kijk, sommige mensen hebben het misschien inderdaad nodig om eens met politie in aanraking te komen voordat ze die hulp krijgen, wat ik overigens wel een verkeerde volgorde vind. Maar goed, dat is iets anders. Ja, dat lijkt mij ook. Kijk, samen doen teams zijn ervoor bedoeld om een laagdrempelige toegang te creëren tot zorg. En dat is in mijn beleving. Ja, maar hoe werkt dat nou in de praktijk? Want ik vind dat allemaal zo technocratisch. Hè? Samen doen teams zijn ervoor om. Ja, maar goed, ik ben jong, ik heb een probleem. Ik heb een veel te dure telefoonrekening. Ja. Mensen lopen me achter mijn kont aan. Ik moet rekeningen betalen. Ja. De huisbaas die doet vervelend. Want als ik morgen volgende week niet betaal, dan moet ik de woning uit. Kortom, kommer en kwel. Maar dat is heel eenvoudig. Op het moment dat je die problemen op tafel krijgt, dan bel je met de gemeente en dan zeg jij, dan leg je uit van nou, ik heb een vervelende huisbaas, ik heb een hoge telefoonrekening en dan zeggen zij, goh meneer, wij verbinden u eens even door met het samen doen team, komt er een generalist bij jou en die gaat jou helpen
om de problemen zo goed en zo kwaad als het kan op te lossen. Dat krijg je keukentafelgesprek. Nou, dat kan. Maar misschien moet er ook een budgetcoach komen. Maar het keukentafelgesprek is ook een instrument om signalen op te vangen. En om samen met de zorgvragen te onderzoeken van, hé, wat is nou je vraag? En hoe kun je dat oplossen? Oké. Nou. En wat kun je zelf? Nou, enzovoort. Maar goed. Ik denk dat gewoon dus als er iemand is met een probleem, en je, of je nou jong of oud bent of wat dan ook, of je bent minima, want die kwamen van de week ook nog aan bod bij jullie. Ja. Hè, als je echt het water aan de lippen hebt, heet dat, hè, geloof ik, dan bel op met de gemeente en vraag in ieder geval of je dus een... ja, die ombudsman die is er nog niet, hè, die ombudsfunctie, die moet nog ingevuld worden. Nee, ik wil even heel klein aan, ja? Aan toevoegen als dat mag. Maar daar ben je hier voor. Ja. Nee, kijk, de gemeente lost uiteraard samen met jou de problemen op. Hè? Dat is wel even belangrijker nog. Kijk, we hebben een mooi afwegingskader, maar dan wordt het alweer technisch misschien, maar ik wil het wel even benoemd hebben. Kijk, je gaat ook vanuit je eigen kracht samen met de gemeente zoeken naar een oplossing. Mm-hmm. Dat is de insteek. Oké. Klopt, Jacco? Ja, zeker. Je moet natuurlijk ook hulp willen en je moet zelf natuurlijk wel de dingen doen die je ook zelf kan doen. Het is niet zo van, ik heb een hoge telefoonrekening, hier is mijn leven, regel dat even. Oké. Even iets heel anders. Hè? Het was vorige week, was het even spannend bij jullie. En dat ging maandag nog door, maar de wethouder die werd eigenlijk min of meer naar huis gestuurd en ga je huiswerk maar over doen. En wat was er nou precies aan de hand? Kan je mij dat even kort weergeven? Want er was iets van gavigeld. Ja, en als jij de mensen vraagt, wat is nou gavigeld? Ja. He, dat is geld wat ik heb begrepen, wat van de afvalstoffenheffing terugkomt. Van de vuilniscollector, de Rova. Nou, leg jij het maar uit, want ik ga proberen jouw vraag in te vullen. Ja. Rick, help me. Die is deskundige, die weet alles over afval. Het verhaal is als volgt. We hadden het sowieso over de begroting. Ja. En, we hebben een begroting van pak een beet 150 miljoen euro voor de gehele gemeente. Inclusief al die zorgtaken en alle taken rondom wegen, scholen bouwen, uitkeringen verstrekken. Van alles wat. Ja. Nou, binnen dat verhaal van die hele begroting was er een, nou ja, relatief gezien klein plukje geld van 780.000 euro. Is veel geld, maar op een bedrag van 150 miljoen valt dat dan ook alweer mee. Maar daar ging dat, het hele vergadering. Daar ging die eigenlijk de vergadering over van de begroting. Want de rest van de begroting, nou ja, we staan in de min. Maar iedereen, we konden dat er op zich mee leven, want we zien op termijn verbetering. Dat, in tegenstelling tot vorig jaar. Exact. Ja. Dus de sfeer was redelijk positief en we zagen toch kansen voor onszelf ook. Mm-hmm. Om met een meevaller van 780.000 euro... wat zeg maar leuke dingen te doen voor de mensen. Dat geld dat kwam uit een investering die we jaren geleden hebben gedaan rondom de afvalverbrandingsinstallatie in Wijster. Dat geld dat zou vrijvallen, zoals dat heet, in 2016. Dat betekent dus het was eigenlijk een goede belegging. Exact, het was gewoon een prima belegging en er kwam geld in vrij. En nou ja, omdat het een belegging was in afval, hè, afval verbranden. Zegt men dat moet dan ook terug naar afval. Of de mensen krijgen een lagere afvalrekening, of we stoppen dat geld weer terug in manieren om op een betere manier afval op te halen. Maar waarvoor zitten jullie dan eerst dat 3,5 uur over te discussiëren? Omdat we niet goed in de smiezen hadden dat het geval was. Na 3,5 uur ongeveer praten over allerlei ideeën. Bijvoorbeeld het verlagen van de onroerend zaakbelasting. Of een duurzaamheidsfonds, wat een idee was. Hondenbelasting? Hondenbelasting kwam naar voren. Niet te vergeten. Toen kwam inderdaad de wethouder met de opmerking. Jullie hebben een aantal plannen met elkaar bediscussieerd. Ja. Ik heb echter wel een probleem daarover. Dat geld wat jullie denken te hebben gevonden om dat te kunnen betalen, dat kunnen we helaas niet daarvoor besteden. Dat moet juridisch gezien, moet dat terug naar het afval. En dus kunnen we dat niet besteden. Dus die plannen, die moeten of van tafel, of we moeten een andere dekking, zoals dat heet. Heeft er een engeltje mij in mijn oor gefluisterd, dat al een dag of 14 daarvoor bekend was? Het kan een engeltje zijn die beter geïnformeerd is dan ik. Wat ik heb begrepen is dat de wethouder letterlijk 7:05 begon de vergadering. 7:05 hoorde hij definitief, dit kan gewoon niet. Goed, nou ja, mijn informatie luidt. Ja. Maar hij kwam er 7:05 mee. Ja. En was het dan niet handig geweest, die vergaderingen bij jullie beginnen geloof ik om 7:00. Ja.
om dan te zeggen van bij de mededelingen, die beginnen ook altijd bij de mededelingen, en of er insprekers zijn, ja, zoals meneer Hanrikman, om dan te vragen aan jullie van, goh, dit staat op de agenda, maar ik heb gehoord dat... Dat is wel het verwijt geweest van bijna de gehele raad. Mm-hmm. Daarom is er ook uiteindelijk geschorst tot maandag inderdaad. Mm-hmm. Om dat huiswerk over of beter te doen. Mm-hmm. Ik zit er zelf wat anders in. Ik heb het idee namelijk dat als de... Ja, jij onthield je ook van in commentaar, dat viel mij op. Ja, ik heb zelf het idee dat de wethouder dacht... Jij was oorverdovend stil. Voor mijn doen, ja, ja, dat klopt. Ik probeer even een antwoord te geven. Ik had het idee dat de wethouder het idee had van laat ik in ieder geval de plannen uitdiscussiëren met elkaar. Want als ik nu zeg van tevoren, jongens, het kan niet, dan kwamen die plannen ook verder niet meer op tafel. En hadden we het er eigenlijk nooit meer over gehad. Nu is het wel zo dat alle plannen die zijn ingediend doorgaan. Ja. Ja, maar die zijn, als ik het goed heb begrepen, Rick, die zijn min of meer als een opdracht naar het college van BMW toegeschoven om daar ruimte voor in de begroting te vinden. Ja, dat klopt. Kijk, wat Jack ook al terecht zei, van, kijk, op een gegeven moment dan is het dinsdag, dan hoor je de mededeling van de portefeuillehouder en dan ga je met elkaar opnieuw aan de slag. Dat hebben wij als CDA-fractie uiteraard ook gedaan. En dan ga je kijken van ja, hoe kunnen we onze plannen alsnog realiseerbaar krijgen. En hoe kunnen we nou met elkaar tot een constructieve oplossing komen? Dat was volgens mij. Even voor de kijkers die meekijken, de OZB bijvoorbeeld. Jullie hadden die meneer Dogger, die heb ik al een keer uitgenodigd. Kijkers, die komt in de volgende uitzending. Dus die komt dan zeker daarover vertellen. Ja, die weet alles van OZB. Dus maar die had een lumineus idee, vond ik althans, om de OZB te verlagen. Ja. Nou, en dat gaat nou niet door? En dat gaat wel door. Althans. In 2017? Nee, hij gaat naar 2018. Maar ook dat heeft weer te maken met wat meneer Rodemond ook terecht zegt. Mm-hmm. Maar ja, kijk, 782.000 euro is nou net een mooi bedrag om eens even die OZB-verhoging niet door te laten gaan. Mm-hmm. En op het moment dat dat wegvalt, dan valt de fundering weg en heb je dus geen dekking en dus geen resultaat. Dus we hebben nu gezegd, van, probeer nou om in de begroting van 2018 ruimte te vinden, waardoor we kunnen gaan voor lastenverlichting voor onze inwoners. En OZB is daar een onderdeel van. Dus dat betekent concreet dat ik in 2017 eerst een verhoging krijg. En dat ik blij mag zijn dat ik die in 2018 weer kwijtraak. Ja, maar stel je ervoor dat ik dat niet zou doen. Dan word je dus in 2017 geconfronteerd met een verhoging. En dan blijft die staan. En nu gaan we zeggen van, u wordt inderdaad geconfronteerd met een verhoging. Zoals we die hebben vastgesteld in het bezuinigingsplan tegen de stroom in, een aantal jaren terug. Die gaat door. Maar daar staat tegenover dus dat wij ons uiterste best doen. En ik verwacht ook dat gaat lukken, want wij gaan als CDA daar zeker voor de 1000% voor. Maar Jacco, hoe moet dat nou lukken? Ik bedoel, er is nu een negatieve begroting van hoeveel miljoen? Dan moet ik het over mijn hoofd doen. Volgens mij was het iets meer dan 1 miljoen euro dat we in de negatief stonden. En dat zou volgend jaar helemaal verdampen en dan zou er nog een winst zijn voor 2018 van 6 ton. Plus ook nog een duurzaamheidsfonds van 5 ton. Ja, nou ja, zover ik het nu heb begrepen is inderdaad gewoon vanaf 2018 meerjarig er een plus berekend. Ja. En daarbij hoopt men ook nog op enige meevallers wat betreft bijdragen vanuit het Rijk, om maar wat geks te noemen. Dus wat dat betreft... Is dat geen wishful thinking of denk je, is dat haalbaar? Dat moet blijken. Het is geen van beide. Het is nog wishful thinking, nog heel hard aantoonbaar haalbaar. Hmm. We moeten echt kijken of dit allemaal gaat lukken. Maar wat we nu in ieder geval hebben gezien is dat deze raad zich heel goed heeft uitgesproken over een aantal zaken die we graag met elkaar willen realiseren. Dat zijn eigenlijk nieuwe opdrachten voor het college. En dat betekent dat we heel goed gaan kijken naar de woonlasten van onze inwoners. Hmm. Dat is één. Twee is dat duurzaamheidsfonds, omdat we heel erg goed moeten gaan kijken naar nieuwe manieren van energiegebruik en energieopwekking. Dat is niet alleen windmolens, maar dat zijn allerlei andere manieren die we daarvoor moeten hebben. We willen heel graag kijken naar centrumplannen voor meerdere centra in deze gemeente. Hardenberg, Delinsvaart, Gramsbergen, Bergtuin. Kan allemaal, maar we moeten daar nadrukkelijk naar kijken, omdat we vooruit moeten in deze tijd. En dat heeft niet te maken met dat er in 2018 toevallig ook gemeenteraadsverkiezingen zijn? Dat heeft er niks mee te maken, want het stond eigenlijk al vanaf de vorige verkiezingen op wensenlijstjes van vele partijen. Okay. Ah, je houdt zo'n spanningsboog ook niet strak, hè. Als je nu al
bezig bent met de verkiezingen van 2018. Nee, maar ik neem aan dat zoals jullie in november van dit jaar de begroting hebben besproken van 2017. Ja. En die wordt uitgemeten in de media. Zo zal de begroting van 2018 waarschijnlijk in november van 2017 worden besproken. En dan is het nog maar een paar dagen voordat het maart 2018 is en dat er weer verkiezingen moeten komen. En dat mensen dan zouden kunnen denken van, goh, dat zijn toch wel goede partijen die wij hebben gekozen. Ja, maar je kunt hem wel heel goed uitleggen, vind ik. Want als je kijkt, want net viel de term wishful thinking. Nou, ik denk dat als je kijkt naar de begroting van nu, is er één hele wensvol grote denken voor mensen die dat niet goed hebben begrepen, ja. Ja, nee, nou, dat kan. Maar ik kan het dan, kijk, ik heb altijd gezegd, als je in de raad zit, alles wat je beslist en besluit, dan moet je altijd uit kunnen leggen. Ja, ja. En ik vind dat we hier met een begroting te maken hebben voor dit jaar, die een grote onzekere factor in zich had, dat was het sociaal domein. Alle nieuwe taken die op ons bordje kwamen, nou, dat zie je stabiliseren. En als we die stabilisatie die we denken te halen, echt ook daadwerkelijk halen, wat volgens mij heel reëel is, dan denk ik dat het beeld wat meneer Rodemons net schetst, dat een hele reëel is. Dus jij denkt van, we zitten nu ongeveer, wat ik van Jaco heb begrepen, zo'n 1,5 miljoen eronder. Nou, dan even 6 en 5 is 11. En hoeveel moet die hondenbelasting kosten? Nou, maar was die 30.000 zoiets? Uit mijn hoofd? Ja, dus ja, een enkele 10.000. Ja, bent me niet op het exacte bedrag. Maar goed, zeg maar dat je dan zo'n 1,2 miljoen eronder zit. Dus dan moet je toch wel zo'n kleine 3 miljoen positieve eindigen dan dit jaar. Ja, maar ik moet één ding even, en dat is ook het laatste wat ik er eigenlijk over wil zeggen. Nou, dan gaan we iets anders doen. Nou, dat kan. Nee, maar eigenlijk is, kijk, als je het hebt over het sociaal domein, je hebt het over jeugdzorg, dat is gewoon hele dure zorg. Ja. En dat werkt heel indringend door op een begroting. Nou, dat is eigenlijk het laatste wat ik erover wil zeggen. Oké, nou, heel erg bedankt hierover, dit punt. Nou, en als je er dan toch iets over iets anders wil hebben, je had het net nog even over het centrumbeleid. Ja. En jouw partij, Rick, die had daar toch wel wat goede ideeën over. Ja. Althans, en, want er staan in waar je komt, in Denusvaart, in Hardenberg, en misschien heb je dat in andere wat kleiner, er staan overal winkelpanden leeg en die gaan jullie allemaal vol krijgen weer. Ja, allemaal vol krijgen weer. Dat is makkelijk gezegd dan gedaan. Wat we wel hebben gedaan, collega raadslid en ik zelf zijn onlangs naar Winschoten geweest. Mm-hmm. We hebben laatst met de raad ook een werkbezoek gebracht aan Doetinchem. Nou, dat zijn beide vergelijkbare steden. Als je kijkt naar Hardenberg en Denusvaart bijvoorbeeld. Nou, we hebben gewoon eens gekeken van, nou, hoe pakken jullie het nou aan als het gaat om leegstand, als het gaat om parkeren, als het gaat om het centrum interessant en leuk maken, beleving. Mm-hmm. Nou, daar hebben we wel wat ideeën over opgedaan, ja, dat klopt. Ja, want als je bijvoorbeeld kijkt naar een gemeente die hier vlakbij ligt, een gemeente als Rijssen, hè? Ja. Holte-Rijssen, nou, dat was een paar jaar geleden, waar stonden daar nogal flink wat panden leeg. En als je daar nu komt, heel dynamisch is dat geworden, met heel veel horeca, heel veel kleding en ja, dan zou er toch iets voor Hardenberg ook iets in die richting bedacht kunnen worden? Of zit ik dan helemaal fout? Nee, zeker niet. Je zit zeker niet fout. Kijk, we hebben nu al een aantal stappen gezet. Er is nu een centrummanager actief die aan de gang gaat. Onder andere met het vullen van panden. Nou, dat klinkt heel simpel en dat is het zeker niet. Maar het is wel een opdracht. Ja, en wij hebben natuurlijk, u zei het al, gratis wifi in de stad. Parkeren gingen jullie ook beperken, de parkeerkosten. Nou ja, dat betaalt geloof ik nu 6 euro maxima en dat vonden jullie maar 4 euro waard. Nou, maar dat zijn ideeën die je dus ook in zo'n begroting op tafel legt. Ja. Want je moet natuurlijk wel stappen zetten. Nou, nou goed, kijk, en ik vind het ook persoonlijk jammer dat zo'n wifi, dat het dan niet doorkomt. Dat is gewoon een beetje jammer. En Is daar dan nog wel behoefte aan, denk je, Jaco, aan zo'n wifi? Want dat in netwerk via de telefoon, dat wordt er ook steeds goedkoper. Op een bepaald moment loopt iedereen toch gewoon met een mobiele telefoon met gewoon eigen met zijn eigen internetontvangst. En dan heb je dat gratis wifi toch helemaal niet nodig. Ik gebruik inderdaad meer 4G-netwerken dan wifi wat dat betreft. Maar goed, dat gezegd hebben. Dat is ook wel zo veilig, geloof ik. Hè? Want, dat gezegd hebben, dat weet ik nu niet. Want ik heb mensen niet gevraagd, is er behoefte aan wifi in de stad? Ik heb niet aan jongeren gevraagd, willen jullie dat graag? En als die behoefte wel zou bestaan, dan zou ik daar met alle liefde over nadenken. Ja, zeker.
Kijk, een centrum staat en valt niet bij gratis wifi, wat dat betreft. Dat kan een hulpmiddel zijn om... Gewoon aanjagen. Hè? Exact. Ja. En als je kijkt naar succesvolle centra in vergelijkbare binnensteden zoals Hardenberg die heeft, dan is het toch niet alleen maar meer kopen. En het zijn niet alleen maar winkels vanuit de ketens, maar dat zijn ook vaak lokale ondernemers die als buren... kunstwinkeltjes hebben of tweedehandszaken. En, we hebben een rekenkamerrapport opgeleverd. Dat heet Shopping is a Feeling. Vrij naar David Byrne van de Talking Heads. Mm. Winkelen is een beleving. En dat klopt. Ik zou zelf graag naar een stad gaan als ik daar gewoon leuk kon zijn. En dat ik daar ook nog eens een keer dingen koop. Ideeën dat is meer een bijzaak. Ja, ja, ja. Exact. Ja. En dat is de stap die we als Hardenberg... in de gemeente althans, zouden moeten maken wat dat betreft. En die heb je nog niet in Hardenberg of zo, dat soort winkels? Onvoldoende mate, denk ik. Ja, ja. Ja, want in Denensvaart las ik gisteren in de plaatselijke Huis aan Huiskrant... gaat de Wereldwinkel weg. Dus ook een stukje cultuur. Hè. Ja. Er stond bij, het is eigenlijk vervuld. Hè. Bijvoorbeeld Fairtrade en dergelijke kan je nu in iedere supermarkt kopen. Maar een beetje nijverheid wat er is, kunst en dergelijke, dat gaat dan precies, ook weg. Ik vind dat wel een gemis in die zin dat zo'n winkel weer verdwijnt uit je centrum. Dat gezegd hebbende wil ik wel benadrukken dat we in Hardenberg, in de gemeente dan, heel veel mooie zaken hebben van lokale ondernemers. Die echt laten zien dat er nog meerwaarde is voor het winkelen in een winkel in plaats van internet. En dat zie je terug in het vakmanschap van de mensen die dan achter de counter staan of die je helpen. Dat je echt goede adviezen krijgt, dat je kwaliteitsspul kan kopen en dat je ook... nog goede garanties krijgt, et cetera. En dat zie ik wel weer terug in Hardenberg. Dus als we dat kunnen behouden in aanvulling op de beleving die we nog moeten toevoegen in de centra, denk ik dat we echt wel een mooi aantal kernen kunnen houden. Ik kijk even naar mijn klokje, want ik heb nog een paar prangende vragen. Jij wil nog even iets vertellen. Ja, ik wil nog even iets zeggen, want ik denk dat je nog even één ding aan moet toevoegen. En dat is de organisatie van evenementen in de stad. Ja. He, als je kijkt naar vooral de kleinere evenementen, kijk, ik weet bijvoorbeeld dat in de gemeente Hardenberg hele enthousiaste reacties zijn. Als het gaat om, in de zomermaanden is er elke zaterdag iets te doen. Het leeft elke zaterdag. He, en of het nou een groot evenement is of een wat kleiner evenement, er is elke zaterdag reuring. En het is leuk voor onze eigen inwoners, het is leuk voor de toeristen. Dat is uiteindelijk ook leuk voor de winkeliers. We hebben volle winkelstraten, meer klanditie in de winkels. Dus ik zou er wel voor willen pleiten dat je inderdaad, wat Jacques Potter zegt, dat je zegt van, hé, inderdaad, beleving, shopping is een feeling, dat is één. Component, evenementen eraan toevoegen. En volgens mij moet dat dan goed komen. En volgens mij kunnen wij dat ook in de gemeente Hardenberg. Ja. Ben jij van een maandje of wat geleden ook zo geschrokken toen ineens dat bericht kwam over die sportvelden met die rubberkorrels? Ik ben naast mijn werk bij Dion en mijn gemeenteraad is ook... Ik vraag het je niet van niks. Nee, ik ben ook jeugdbestuurslid bij HAC. Ja, waarom? Dus in die zin ben ik geschrokken, ja. En wat gebeurt er in Hardenberg mee? We hebben de jeugd van HAC voetbalt nu nog gewoon op de kunstgrasvelden die we hebben. Komt ook waar de RIVM op dit moment bezig is met een onderzoek daarover. Dat onderzoek loopt nog. Tot dusver is nog niet wetenschappelijk aangetoond dat het daadwerkelijk schadelijk is. Maar goed, vanuit Sembla komen er wel geruchten op gaan. Nou, we zien, als we kijken naar ons tegenstandersveld, zien we wel dat er wel verenigingen zijn die zeggen van nou, tot dat rapport echt er is, speelt onze jeugd niet meer op kunstgras, maar bij HC kiezen we daar tot dusver niet voor. En de rubbertegels die onder speeltuigen liggen, her en der? In principe is daar ook niet, zijn er nu geen maatregelen van de kinderen die niet meer op mogen spelen. Of dat soort. Maar is dat gewoon van helaas pindakaas of we hebben het niet geweten als dat naar de hand toch schadelijk blijkt te zijn? Nou, ik denk dat je... Er is toch wel wat spoed bij nodig, lijkt mij. Ja, zeker. Maar ik begreep ook vanuit de pers en vanuit de publicatie dat de RIVM er alles aan doet om op zo kort mogelijk termijn de onderzoeksresultaten boven tafel te hebben. Nou, Jacco, jij mee eens of zeg je of ben jij zeg van nou kom dan toch nooit op die sportvelden? Dus, Nou, ik kom met enige regelmaat op het sportveld, omdat ik zelfs jonge kinderen heb en die sporten. Ik schrok wel van het bericht, ook al ben ik niet direct betrokken, want mijn kinderen die spelen niet op velden met dat type kunstgras. Niettemin denk ik dat het inderdaad goed is dat we nu een gedegen onderzoek doen.
Waarbij ik wel denk dat het soms verstandig kan zijn om het zekere voor het onzekere te nemen. Maar ja, goed, de wereld is niet veranderd door die televisieuitzending van Sembla. Die velden die lagen er ook al daarvoor, wat dat betreft. Dus laten we niet gelijk in totale paniek raken vanwege één televisieuitzending. Maar inderdaad, gedegen onderzoek lijkt mij vrij zinvol. Mede omdat als je ziet dat er laatst in zomer en in Brabant is er een brand uitgebroken bij een wandenverwerker. En ja, dan klinken alle alarmbellen omdat er dan wel weer stof neerkomt in tuinen en wijken. Dan denk ik van ja... Maar rook is vuur, exact, bedoel jij. Oké, nou goed. We lopen toch een beetje aan het eind. En ik wil dan altijd toch de gasten een beetje nog de gelegenheid geven. Als ze dat tenminste hebben, om toch nog iets zelf voor het voetlicht te brengen. Waarvan je zegt van nou, dat vind ik nog wel even belangrijk. En dat kan iets zijn wat we hier nog niet besproken hebben. Of iets waarvan je zegt van nou, ik ben van D66 en... Ik wil toch nog wel even iets kwijt over de verhoging van de AOW of over bijvoorbeeld, want daar is jullie meneer Pechtold nog wel erg voor. Of voor bijvoorbeeld het hele leven leren. Noem ze maar op, je kent ze wel. Nou ja, goed, je zegt het eigenlijk al leven lang leren, maar ja, goed, wij zijn natuurlijk een onderwijspartij bij uitstek wat dat betreft. En eerlijk gezegd denk ik dat het heel niet mooi zou zijn. Niet belerend bedoel je dus? Nou, ook soms wel denk ik, maar ik hoop dat het wat minder te zijn. In ieder geval hoop ik ook voor Hardenberg dat we er naartoe kunnen groeien om samen met het onderwijsveld en het gemeentebestuur goede dingen te doen in die zin ook. Omdat ik zie dat we hele mooie... sterke sectoren hebben. Hè. Ik denk dan aan de zorg, aan recreatie, toerisme, de boeren in dit gebied. Als we die sectoren goed kunnen bedienen met goed opgeleid personeel dat we hier hebben en kunnen houden, maar ook aantrekken van buitenaf, zouden we mooie stappen kunnen zetten. En daar mag wat mij betreft wel wat meer gas op gegeven worden. Dan. En bedoel je dan ook bijvoorbeeld de bedreigingen die we hebben vanuit de WMO? He, bijvoorbeeld de huishoudelijke hulp en de jeugdzorg en noem ze maar op. Nou ja, je kan het vangnetregelingen. Ja, je zou het als bedreigingen kunnen zien. Je zou kunnen zeggen van dat biedt ook weer kansen, omdat het allemaal nieuwe ontwikkelingen zijn. Ik probeer positief te blijven. Oké, nou, dankjewel. Rick, ik neem aan dat jij ook nog wel wat hebt voor de laatste minuten. Nou ja, ik gun net als Jacco de gemeente Hardenberg het allerbeste. En waar ik dan specifiek heel enthousiast over ben, is het inclusiebeleid. Het wat zijn? Inclusiebeleid. Inclusiebeleid. Nou, dat houdt in dat of je nou wel een beperking hebt, in welke vorm dan ook, of dat je die niet hebt. Ja. Iedereen moet kunnen meedoen. En het gaat over werk, het gaat over vrije tijd, het gaat over gezin, het gaat in alle facetten van je leven, speelt dat een rol. En we hebben als gemeenteraad aangegeven dat we daar iets mee willen. We willen dat actief oppakken. Nou, daar beginnen we zeer binnenkort mee en ik hoop dat we erin slagen dat we in Hardenberg een mooie inclusieve samenleving krijgen waarbij iedereen een talent heeft, waarbij iedereen een beperking heeft, maar waarbij iedereen ook zijn ei kwijt kan en iedereen kan bijdragen aan een hele mooie samenleving, want die hebben we volgens mij in Hardenberg en die kan volgens mij ook alleen maar beter worden, dus dat hoop ik. Dankjewel. Nou, het hebben we nog een paar minuten, dus ik had jullie eigenlijk nog iets willen vragen eigenlijk over... Toevallig sprak ik meneer De Vent, jullie wel bekend. Ja. Ik vroeg hem hoe het eigenlijk nou zit met de bezetting van het nieuw gebouwde AZC. En toen hoorde ik hem via een woordvoerder dat er ongeveer zo'n 140 tot 160 mensen zitten. En dat blijft toch een behoorlijk achter op het streefgetal van 750. Is daar binnen de raad al over gesproken van wat we nou met die vakante plekken gaan doen? Nee. Ik hoor u zeggen vakante plekken. De vraag is of die vakant blijven, of er de toestroom. Wat ik nu begrijp, is dat de toestroom stagneert. Ietsje stagneert, waardoor de toestroom in Hardenberg wat geleidelijker gaat. Dat is wat ik tot dusver weet en meer weet ik niet. D66 iets van bekend? Of, Nou goed, u zei een streefgetal. Het is maximale capaciteit voor het centrum waar we mensen opvangen. Kijk, wat wij doen in Hardenberg is in ieder geval de mogelijkheid bieden voor mensen om even een veilige haven te krijgen. Omdat ze mogelijk oorlogsgeweld of andere ellende ontvluchten. En kijk, dat we die mogelijkheid bieden voor een maximum aantal van pak een beet 750 mensen.
hoeft niet te betekenen dat wij moeten gaan huilen als er minder mensen daar zijn. Mm-hmm. Mogelijk moeten we er zelfs een beetje blij om zijn dat we dus niet die maximale capaciteit nodig hebben wat dat betreft. Ik weet dat er heel veel mensen op drift zijn. Dat er heel veel mensen nog in Turkije bijvoorbeeld opgevangen worden of in andere gebieden. Daar gaan de zorgen op zich naar uit. Maar ik ga zeker niet zorgen maken over of onze maximale capaciteit voor een AZC al dan niet gehaald wordt. Nee, maar ik denk, je zou ook bijvoorbeeld kunnen denken aan aanpalende ideeën of zo. Bijvoorbeeld instroom van huiszoekers, bijvoorbeeld starters en dat soort dingen. Maar daar worden andere ideeën voor ontwikkeld. Ik denk dat het veel te vroeg is om zulke conclusies nu al te trekken. Nee, nou prima, maar jullie houden wel de vinger aan de knip wat dat er gaat. Dat je gewoon zegt van jongens, let op van wat daar gebeurt. Kijk, we hebben een controlerende taak en die voegen we hier ook uit. Dus dat doen we ook. Nou, we hebben in het begin hebben het nog even gehad over de landelijke politiek. En dat lijkt me ook een hele mooie afsluiter. Hè? 15 maart, toevallig zijn jullie ook alle twee van een landelijke partij. Hè? En we lopen nu toch zo langzamerhand naar 15 maart toe. Gebeurt er nog wat in Hardenberg ten aanzien daarvan? Wordt er nog iets op de landelijke verkiezingen gericht? Waarvan jullie als politici uitvloeisel van de landelijke partij die je vertegenwoordigt, dat je daar weet van hebt? Nou, misschien een tip voor onze uitzendingen. Ja. Nou ja, goed, blijf ons volgen, ook op Twitter. We doen altijd mee met iedere grotere verkiezing ook wat dat betreft. Mm-hmm. En zullen er ongetwijfeld activiteiten door ons bestuur worden ontplooid? Weet ik nu even niets van. Rick? Nou, ik heb je... Komt meneer Omtzigt nog? Want die was toch beoogd lijsttrekker, maar dat ging niet door. Een klein primeurtje toch wel. Het is geen primeur, maar ik ben gevraagd om mee te denken met het campagneteam CDA Overijssel. Ja. En de insteek die wij kiezen is om stem vooral lokaal. Dus stem vooral de kandidaat op de lijst van het landelijke CDA. Oh nee, ik dacht dat je op de lokale... Nee, maar stem... Raadsfractie moet stemmen. Ja, nee, je bent me net iets snel. Maar nee, we hebben eigenlijk gezegd, gewoon stem nou vooral... op degene die op de landelijke lijst staat, maar die ook vooral bij jou uit de buurt komt. Ja. Dus wij gaan zeker proberen. Maar dan voor wat betreft het CDA neem ik aan. Ja, we hebben 4 kandidaten in Overijssel. Oké. Nou, ik wil jullie heel erg bedanken dat jullie hier waren. Ik wil nogmaals Hans, die er niet was, beterschap toewensen. En graag kijkers, u ook bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer, want er komt binnenkort weer een zeer... interessante uitzending van Wij zijn onpartijdig en politiek correct. En blijft u vooral kijken, dan weet u waar wij bezig zijn en waar ook de politiek mee bezig is. Dank u wel.